Ja, kijk, natuurlijk is voor de mensen op het ogenblik is het zijn het mooie dagen. Hè. We krijgen kerst en daarna natuurlijk het oud en nieuw. Maar voor de honden is dit de slechtste periode van het jaar. En waarom is dit de slechtste periode? Omdat er vuurwerk verkocht mag worden natuurlijk voor het oud en nieuw. En helaas gaan mensen dat afsteken voor die tijd. En waardoor de honden schrikken natuurlijk. En iedereen die met buitenhonden heeft, ja, die honden die schrikken en die gaan vluchten. Want een hond probeert een veilig heenkomen te zoeken. En waar kan een hond heen? Vaak is de omheining niet goed of wat dan ook. Ja, dan komt zo'n hond op straat en heb je kans dat zo'n hondje aangereden wordt. Dus het is heel erg belangrijk en ik hoop ook dat iedereen zich een beetje eraan houdt dat het alleen maar op 31 december en op 1 januari mag. Ja. Want dan kunnen de mensen daar rekening mee houden. Die twee dagen haal ik mijn hond binnen en dan is er niets aan de hand. Wat moeten we doen? Een hond die buiten is en die niet meteen naar binnen mag, zorg dat zijn beest een halsbandje om heeft met een telefoonnummer. Van mocht die vluchten, dat je dan weet wie het baasje is. Wat ook belangrijk is, maak een foto van de hond. Een actuele foto, want ja, dan kan je hem op de site Pet Alert zetten. Van dit is mijn hondje. Je ziet af en toe hele oude foto's, terwijl die hond al een paar jaar ouder is. Dus een goede foto van de hond. Zorg dat de hond in de tuin een veilige plek heeft. Een hok of wat dan ook waar die in kan schuilen of onder kan schuilen. En kijk ook de afrastering na, dat een hond niet kan vluchten. Dat is voor buitenhonden is dat het meest belangrijke. En zeker op deze twee dagen dat het wel mag. Ja, als het lukt, haal ze een beetje naar binnen. De meeste mensen zijn bang dat zijn hond dan gaat slopen. Daar hoef je eigenlijk niet bang voor te zijn, want de hond is bang. Dus die zal binnen onder een tafeltje gaan liggen en die zal echt niks stuk maken. Het meest belangrijke is wel dat mensen dan denken, nou ja, dan stoppen we hem in de badkamer, want daar kan je het minste stuk maken. Doe dat niet, want een badkamer is betegeld. Een hond hoort toch al 5 keer beter dan een mens. En een badkamer galmt en ja, wordt het eigenlijk nog erger. Norbert, je had het net over, gaat niet bemoederen. Hoe moet ik dit voorstellen? Ja, kijk, als je hond binnen is en er komt zo'n gigantisch harde knal. Het hondje wil vluchten, het hondje wil weg. Of het hondje komt naar je toe van help, wat is dat? Natuurlijk mag je het hondje aanhalen. Vroeger dachten we dat het niet mocht, dat het slecht was voor het hondje. Dat je het dan al ja, beaamde, dat is niet waar. Je mag het hondje er natuurlijk aanhalen. Maar het bemoederen, daarmee bedoel ik van, het hondje komt naar je toe. Ga het hondje niet zo aanhalen van, nee schatje, het is goed, baasje vindt het ook eng, ook kom er hierbij. Dan ben je het hondje eigenlijk aan het bevestigen dat de knal heel erg is. En de hond merkt ook dat jij dat niet leuk vindt. Waardoor de wisselwerking tussen beiden is, oh mijn baasje is ook bang. Dus ik heb gelijk. Dus je bevestigt het eigenlijk aan de hond dat het heel eng is. En dat moet je niet doen. Laat het beestje gewoon lekker naast je zitten. Geef het beestje een stukje worst. En haal hem een keer over zijn kop aan. Maar ga niet bemoederen van, oh schatje, alles is goed.